Het belooft een aardige wedstrijd te worden in de eerste divisie. De wedstrijd tussen Cambuur, de nummer 9, en Go Ahead Eagles, de nummer 3. Het begin is voor Cambuur. Een schot van Kevin Jansen op een latte en Tyrone Conrad tikt de rebound binnen. Maar hij die dat vanuit de boetenspulpositie en dus gaat de openingstreffer net terug. We zeggen in de behelling dat het in die correct centimeters boetenspul is. Aan de andere kant houdt Cambuur een soort romtewij. Pieter Langendijk had hier de kans voor de Eagles op de 0-1. Maar Xavier Maus, keeper van Cambuur, voorkomt dat. Dan komt Cambuur op vastsprong. Het is een bal die voor de voeten komt van Kevin van Kippersluis. En hij zit de bal sa in de vierde hoek. Zet Cambuur daarmee op een 1-0 vastsprong. Het is zijn zesde goal van het seizoen. En daarmee is Van Kippersluis de clubtopscorer. De bal wordt mooi veromlijnd door Isaac Calon. En dan liet Van Kippersluis zien dat hij scorend vermogen had. In de tweede helft liep het Go Ahead Eagles het Cambuur dan wat makkelijk te meidjen. Want wat baat hier? Gino Bos van Go Ahead Eagles had al geel, maakt een oetreding en krijgt zijn tweede gele kaart van de wedstrijd. Hij maakt het veld verlitten voor deze oetreding waarin hij op de tien gaat van Kippersluis. Cambuur krijgt dan kansen om de wedstrijd in het slot te gooien. Hier is het Nigel Roberta die er voor zelfs gewoon 2-0 van meidje mat. Hij liet het nij en dan zul je zien dat aan de orenkant de goal vol valt. Go Ahead Eagles krijgt een vrije trap op goed 20 meter. Het is Jeff Stans die het onleidt. Zijn inzet gaat op de peel, maar de rebound kan binnentikt weer terug Roland Baas. In de ene laatste minuut wordt het dus dochs nog gelijk. En daarmee verspielt het Cambuur 2 punten. En dat wiels de Leeuwters een groot pad van de tweede helft, maar een man meer spelen. Waar het misging met de rode kaart. Ja, we deden dingen die we eigenlijk niet moeten doen. We deden alles in tegenovergestelde richting van de eerste 60 minuten. En ja, het is zeer kloten. Het lijkt mij juist 1-0 voorsprong, 11-10. Dan moet je juist extra energie geven, een extra boost geven om nog een schepje erbovenop te doen. Om snel de 2-0 te maken, waardoor je eigenlijk de tegenstander eigenlijk de nekslag geeft. Nou, en dat heb ik wel gemist, moet ik eerlijk zeggen.